Benoît Moeskops. Rosi Mjete, dat is een zoon Mjete Nevados, is de moeder Rialta van de bisschop van Nixon van het Meulenhof. De moeder Rialta is Nixon maal Kashmir en dan Lies de Darmen en Nevados. De vader is natuurlijk Nevados, is van Gregory Wathelet. Ter herinnering even herhalen, goud op het EK in Rotterdam, brons op de Olympische Spelen in Tokio, brons in de grote prijs van Aken, tweede plaats in de Nations Cup van Aken, winst in de Nations Cup van Rome, van La Baule en Barcelona. De Nations Cup final. Nevados is seulement 6 produits de Nevados dans ce championnat. Parcours sans faute, Benoît Moeskops, Rosi Mjete de Nevados is. Lucas Mas, Cadiz de Croissart zet. Een dochter Koele.